Het zijn de kleine dingen, ik weet het. Een vriend uit Twente die ieder jaar naar Normandië ging en die ik de havens liet zien, riep verrast. Maar Dordt is veel mooier dan Honfleur. Het kan zijn, maar als mannen alleen van mooie vrouwen hielden, werd er weinig getrouwd. In de Vleeshouwerstraat hebben winkeliers 10 gedichten van Bunning in de etalage gehangen. Iedereen kan stemmen op zijn favoriet. Dat dit in de Vleeshouwerstraat gebeurt, is geen toeval. We lopen nu zeg maar zo'n beetje op de plek waar boekhandel Versteeg zat. En als die dan een mooi boek had, maar het was eigenlijk te duur. De band tussen hem en de boekhandelaar, die was zodanig dat de boekhandelaar dus Versteeg dan dat boek pakte. Per ongeluk even liet vallen, zodat er dan een ezelsoor aan zat of wat dan ook. En dan zei hij, god, dat is nou ook jammer, ja, dan moet ik je maar een korting geven. 20 november begint de Buddingweek. Er zijn voordrachten, onder andere door Nico Dijkshoorn. En er verschijnt een 1100 pagina's tellende biografie. Dat is handig, want lang niet iedereen kent Budding. Wie was Kees Budding? Schrijver, dichter, Dordtse. Soms is het heel een beetje afwijkend van het normale, zeg maar. Stadsdichter? Is dat die meneer die je vorige keer heeft zitten tekenen en ook die gedichten erbij gemaakt heeft? Nee, hij is al dood. Oh, hij is al dood. Oh. De Dordtse gemeenteraad wilde ook al niet meewerken. Een voorstel om voor één keer de vergadering te openen met een gedicht van Budding haalde het niet. Tot teleurstelling van het Buddinggenootschap. Ik vond dat het eigenlijk wel gepast was, want ook de Tweede Kamer wordt regelmatig met poëzie geopend. Andere gemeenteraden doen het ook. Dus ja, wellicht bij een volgend jubileum. Het was jammer. Als je houdt van Dordt, houd je niet alleen van het Groot Hoofd, de Damiatenbrug, het Bolwerk, de Pottenkade, maar heb je een even groot zwak voor de Stoofstraat, de Hoge Bakstraat, het Wilgenbos. Plekjes waarvan geen toerist ooit een dia nam, want Dordt is niet alleen de rivier, met al wat erop en eraan hoort, maar een brok atmosfeer, een klimaat waarin je misschien wel geboren moet zijn om er blijvend te kunnen ademen.